sportgala in Venray weer geslaagd. In 2016 prof wielronde in Venray. Het was eigenlijk geen verrassing en voor zowel Mirte als Mike een herhaling van vorig jaar. Wederom stonden ze samen op de bühne als sportman en sportvrouw van het jaar. Voor de jury was het volgens voorzitter Maurice Ambaum echter wel veel moeilijker dan vorig jaar. Want de concurrentie voor de eerste plekken was zeer sterk en de verschillen minimaal. Er werden maar liefst 6000 stemmen uitgebracht op genomineerde sporters. Het bewijs dat sport in Venray leeft. Voor Mike Teunissen was dit de derde keer dat hij de titel Sportman van het jaar kreeg toebedeeld. Derde jaar alweer en ik had het eigenlijk niet verwacht. Of in ieder geval, het was wel spannend. En dat is toch altijd mooi als je als winnaar uit de bus komt. Maar je hebt toch ook weer een fantastisch seizoen achter de rug? Ja, dat klopt. Maar ja, dan staat het maar de vraag of de jury dat ook vindt en of het publiek dat ook vindt natuurlijk. Maar dat klopt inderdaad. Een paar hele mooie overwinningen die denk ik niet al te vaak voorkomen eigenlijk in Nederland. Ja, het had eigenlijk nog veel mooier geweest, of het had veel mooier kunnen zijn. Eén sleutelwinbreuk op training, maar die andere was in de wedstrijd. Ja, dat was voor een Nederlands kampioenschap. En ik was toch wel dicht bij de titel. En ja, natuurlijk, als je nog zo'n kampioenschap boekt, dan staat het toch nog net iets leuker op je palmares. En ja, goed, ik heb het geluk gehad dat het niet daarop aankwam eigenlijk voor mijn profcontract. En ik heb nog genoeg andere mooie wedstrijden kunnen laten zien. Dus dat is het enige voordeeltje, maar dat blijft wel een gemiste kansje. Voor 2015 heb je natuurlijk een hele uitdaging. Ja, dan begint het allemaal weer opnieuw eigenlijk. Hè. De laatste jaren was het natuurlijk hartstikke mooi met heel veel mooie resultaten. Maar dat heeft allemaal geleid tot nu het profcontract. En nu begint het opnieuw en moet ik me eigenlijk opnieuw gaan ontdekken. Ja. Veel succes. Dankjewel. Roeister Mirte Kraaikamp was ook op herhaling en is daar best blij mee. En ook zij heeft al volle plannen voor komend jaar. Verrast het jou? Ja, eigenlijk wel. Hoezo? Nou ja, ik dacht, ik heb vorig jaar al gewonnen. En ik heb gezien wat alle andere genomineerde dames hebben bereikt. En dat is zeker indrukwekkend. Dus daarom vind ik het eigenlijk wel een verrassing dat ik weer gewonnen heb. Maar je hebt zelf toch ook weer een fantastisch jaar achter de rug? Ja, klopt. En dat, het is ook wel weer leuk dat dat beloond wordt. En wat zijn de plannen voor komend jaar, 2015? Komend jaar wordt spannend. Komend jaar is de selectie voor de Olympische ploeg. En dat is voor een dubbel 2. En we zijn nu met z'n 5 en daarvan blijven er 2 over. Na sportman en vrouw werd natuurlijk ook de sportploeg van het jaar bekendgemaakt. Van Rij gaat naar de volleybaldames van Actief. Sophie, sportploeg van het jaar. Had je dat verwacht? Nee, eigenlijk niet. Hadden jullie het verwacht? Nee, we hadden het niet verwacht. Maar heel leuk. Ja. We zijn trots. Zit je dan in spanning op zo'n avond of hoe beleef je dat? We wisten eigenlijk niet zo goed wat er ging komen. Dus wat dat betreft was het al een beetje een nieuwe spannende avond. Toch wel. Je wil toch graag winnen. Dus een beetje met spanning zit je er wel. En jullie spelen nu in de derde divisie heel goed. Is dat ook weer een stimulans, een prijs om te zeggen van volgend seizoen of komende tweede seizoenhelft nog een schepje erbovenop te doen? Ja, zeker. Ja, we doen nou redelijk goed mee in de derde divisie. We staan nu derde, dus we mogen echt niet klagen wat dat betreft. We doen het goed. We zijn gedreven om misschien in ieder geval in de top 4 te belanden. En dat gaat op dit moment goed. Wat wist je trouwens van bij de andere genomineerden? Niks. En die beide andere genomineerden voor sportploeg van het jaar waren de korfbaldames van de Peelkorf uit IJsselstein en de hockeyers van Venray. In de categorie sporter met een beperking werd genomineerde Michel van der Malen met een neuslengte voorbijgestreefd door rolstoelbasketbalster Lucie Houwe. Lucie Houwe. In de categorie grootste talent moest de publiek en vakjury zelfs een keuze maken uit 5 genomineerden. Die prijs kwam uiteindelijk terecht bij Timmy Boom. Hij is aangeboden door Van Munkhoff en Robbie gaat het zeggen. Veel aandacht was er ook weer voor de Breedte Sportprijs, waar 3 genomineerden voor in aanmerking kwamen. Go for Gold Kids van SPOV en Stichting Boelendroom kregen heel veel stemmen van zowel publiek als jury, maar net niet genoeg om de singelloop te verslaan. Nummer 1 met de prijs naar huis gaan en dat is de Venrayse singelloop.
Gefeliciteerd. Brendan, de Breedte Sportprijs, wat vind je ervan? Ja, fantastisch. Ik vind het echt helemaal geweldig dat we dit gewonnen hebben. Wij waren heel verbaasd dat wij genomineerd werden, want ik denk evenement eerste keer. En we hebben hem gewonnen. Nou, fantastisch. Echt heel gaaf. Een stimulans voor 2015 voor de tweede Venraadse Singelloop? Ja, zeker weten. Het is echt een kroon op ons dit evenement. En dit stimuleert nog wel meer om nog meer in te zetten voor volgend jaar om het nog mooier te maken. Ja. Wat gaat er veranderen volgend jaar? Of komt er iets bij? Ja, er komt iets bij. Er komt een wandelevenement bij voor mensen die veel wandelen. Voor de rest blijft het hetzelfde. We blijven de 5 en de 10 kilometer doen. En voor de kidsrun blijven staan 0,8 en 1,6 kilometer voor de kids. En je hoopt op nog meer deelnemers? Daar hopen wij zeker op, ja. En dan was er ook nog de titel trainer-coach van het jaar. En die ging naar... Is Erwin Dijkstra. Was je verrast? Ja, dat kun je wel zeggen. Ja, absoluut. Ja. Dat was een grote verrassing dat het zo zou gebeuren. En ja, ik wist ook niet dat ik... ik vind het soms wel een beetje te veel eer. Het is niet alleen ik die dat doet, het is gewoon een hele ploeg. En, dus ik geniet er gewoon van zoals het gaat. Ja. Het is gewoon sowieso natuurlijk een hele leuke groep om mee te werken. En als je dat niet hebt, dan is het als trainer ook gewoon een stuk moeilijker. Dus en dat klikt gewoon heel goed. En dan is het wel mooi dat ze nou als blijk van waardering dit zo hebben kunnen doen. Dus, ja. Je gaat niet voor niks het 5e seizoen in de strakjes. Nee, zeker niet voor niks, nee. En ik hoop dat ik er nog heel veel uit kan halen. Dus het zou heel mooi zijn als we nog wat kunnen bereiken. De organisatie van het Sportgala kiest ook elk jaar een sportvrijwilliger van het jaar. En die titel ging dit jaar naar Jan Bonans. Jan van der Harten, vrijwilliger van het jaar. Had je zoiets verwacht? Nee, helemaal niet. Nee. Want ik ben vorig jaar ook bij vrijwilliger van de maand geweest bij SVV. Dus dat vond ik al een heel eer om door te gaan. Maar dit zegt mij aan om toch weer door te gaan. En hoe hebben ze jou hier naar Hotel Asteria gelokt? Stan Verhaag, die belde me vorige week op. Jan, wil je naar de Sportgala? Want ik heb nog kaartjes. Ja, ik heb nog kaartjes. Ik dacht, die heeft er over, die wil ze kwijt. En vroeger heb ik altijd met de Sportgala meegewerkt in de Schouwburg. Maar ik wist helemaal niks. Zolang als ik gezond blijf, ga ik door. Ik ben vanaf mijn 12e jaar al bij SVV. De jeugd vind ik fantastisch. Je bent een van de toeschouwers vanavond. Wat vond je ervan? Ik vond het een mooi gala, maar een onterechte uitslag. Hoezo? Ik had het Christian Houwe wel gegund. Nou, als een inspanningen dit jaar. Maar gegund en prestatielever is natuurlijk 1 en 2. Ja, dat klopt. Ik denk dat de andere winnaars ook wel terechte winnaars zijn. En jij hebt wel genoten van de avond? Ja, zeer zeker. Een leuke avond. En dat het een leuke avond was, vonden meer mensen. Er werden spelletjes gespeeld, zoals de jongens tegen de meisjes, waarbij vaak hilarische en soms onuitvoerbare stunts gedaan moesten worden. Hij vindt het genoeg klus hoor, voor mij mag hij goed pannen. Heel goed. En er was weer de vermaarde sportquiz met de groene en rode kaarten die na vele lange rondes uiteindelijk toch een winnaar opleverde. Die mogen gaan zitten. Had je je voorbereid op vanavond? Nee, helemaal niet. Heel veel gegokt? 3, 4 vragen denk ik. De meeste wist ik wel. Dus je bent wel echt sportminded, je volgt de sportlokaal? Ja. Ik sluit allemaal in mijn kopje op. Hoe dat kan weet ik ook niet, maar ja. Zelf actief sporter ook? Ja, ik ben trainer bij de Eetjes in IJsselstein, voetballen. Al met al een geweldige avond voor de sporters en de gemeente Venray. Venray is een van de toonaangevende sportgemeenten in Limburg. Zowel talenten als om topsport. En ik ben ook blij dat het Sportgala toch ieder jaar weer een podium biedt voor die toppers en voor die talenten om te laten zien wat ze gepresteerd hebben, want te verdienen ze. Het is onvoorstelbaar knap wat een gemeente als Venray en topsporters en talenten naar voren brengt. Dat vergeet je nog wel eens, maar dat is echt formidabel. Voor 2015 Sportgala, weer in dezelfde periode, zijn er andere plannen op? Nou nee, we hebben een aantal jaar geleden de keuze gemaakt om de laatste maandag voor de Kerstmis om dan een sportgala te houden, omdat er veel competities stil liggen. Dat zullen we volgend jaar ook gaan doen. Dus maandag 21 december 2015 sportgala.
ook hier bij Asteria, het contract loopt af, maar we hebben goede hoop dat we hier ook de komende jaren weer terecht kunnen. Je opende met een primeurtje, profronde in Venray. Vertel er eens iets meer over. Nou, ik heb inderdaad gezegd dat de bedoeling is dat in 2016, dus niet vorig jaar maar in 2016, dat Venray een profronde krijgt, wielerronde. Er wordt in Venray heel veel gefietst. Je hebt 2 profs in de gemeente Venray, Mark Teunissen, Wout Poels. Er zijn heel veel mensen die houden van het wielrennen. En ik denk dat zeker voor Venray, Noord-Limburg het leuk is dat er ook een keer die profs in hun eigen regio te zien zijn. Daar gaan we begin 2015 mee beginnen met de voorbereiding. En de bedoeling is dat inderdaad dat in 2016 er een profronde in Venray is.